Het evangelie van Jezus Christus, zoals Johannes dat beschreven had. Haadstik 18. Doet Jezus dat zijn hier, ging er met zijn leerlingen de stad uit oer de winterbeek Kidron. Daar wie een haaf dat er met zijn leerlingen ingang. Maar Judas, zijn verreder, wist dat plak ek, want Jezus wie der gaurus met zijn leerlingen geerkomen. Die Judas nou kwam daar met de soldaten en met feinden van de hegeprysters en de fariseërs met lanternen, fakkels en wapens. Toen stapte Jezus in het volle besef van wat er alle keren oer hem komen zou, naar voren en zei tegen haren, waar moet je me hebben? Ze antwoordden hem, Jezus, de Nazareër. Hij zei tegen haren, dat ben ik. Judas, zijn verreder, stie ek bij haren. En doet er zijn hier, dat ben ik, skrillen ze te bek en voelen oer de groen. Doe vregen Jezus haren nog eens, waar moet je me hebben? Ze zeiden, Jezus, de Nazareër. Ik heb je me al zijn, dat ben ik, antwoordde Jezus. Als je me mij dan hebben moet, laat haar dan voortgaan. Dat het wet mij komen zou, dat er zijn hier, die jou miljoen hebben, daar heb ik net een van verlen. Maar Simon Petrus, die een zwet hier, lutst dat uit, rekke de feind van de hegepryster en sloeg hem het rechter eer aan. Die feind hiet Malchus. Toen zei Jezus tegen Petrus, stek het zwet in de skier. De beker die mijn Heit miljoen had, zou ik die net uitdrinken? Toen pakten de bataljonscommandant met zijn soldaten en de feinden van de Joden Jezus op en sloegen hem in de boeiens. Eerst brachten ze hem naar Annas, want dat weer de skwanheid van Caiaphas, die dat hier hegepryster weer. Dat weer dezelfde Caiaphas, die de Joden de rie hier, het is beter dat er één meisje stjert voor het volk. Simon Petrus en een orenleerling kwamen Jezus achterna. Die leerling hier kunde oan'e hegepryster en kwam tegelijk met Jezus op het binnenplein van de hegepryster zijn huis. Maar Petrus bleef nog buiten doorstaan. Toen ging de orenleerling, die kunde oan'e hegepryster hier, eruit. Hij praatte met de portierster en helle Petrus daarin. Toen zei de faam aan de poort tegen Petrus, bist du echt net een van de leerlingen van die man? Die zei, nee. De slaven en de feinden hien een houtskoolvuur aanzet, omdat het koud weer, en daar stienen ze haar bij te warmen. Petrus die ek bij haren en warme hem. Toen vregen de hegepryster Jezus uit oor zijn leerlingen en oor zijn leer. Jezus antwoordde hem, ik heb openlijk tjene útsprutsen. Ik heb altijd een onderricht doen in de synagoge en in de tempel, dat de Joden alle jaar bijeen waren komen, en ik heb niet in het geheim sprutsen. Waarom vraag je mij uit? Vraag je mijn Taheakkers wat ik tjen haren sprutsen heb? Die weten schoon wat ik zijn heb. Doet er dat zijn hier, joeg een van de feinden, die erbij stier, Jezus een klets in gezicht, en zei, antwoordest du zo de hegepryster? Jezus antwoordde hem, als ik wat mis zijn heb, bewijs dat dan, maar als ik gelijk heb, waarom slagen jou mij dan? Toen stuurde Annas hem met de boeiens aan naar de hegepryster Caiaphas. Simon Petrus stie hem te warmen. Toen zeiden ze tegen hem, bist du echt net een van zijn leerlingen? Hij hield het liegen en zei, nee, dat ben ik net. Toen zei een van de slaven van de hegepryster, familie van hem die Petrus het eer aanslaan hier, heb ik die net mij hem schoen in het hof? Toen hield Petrus het weer liegen en voortaan kraaide daar een guanne. Toen brachten ze Jezus bij Caiaphas wij naar het paleis van de gouverneur. Het weer in een ere maan. Zelfs gingen ze net in het paleis, dat ze net onreinigen worden zonen, maar het peeskemeel eten konden. Daarom kwam Pilatus bij haar boeten door en zei, wat voor beschuldiging brengen jem tjen die man in?
Ze joegen hem te antwoord, als dat geen misdiediger weer, zouden we hem net aan jou uitleveren hebben. Toen zei Pilatus ten Herren, neem jimme hem dan, en berucht ze hem neffens jimme wet. De Joden zeiden ten hem, wie mij net een deeltje. Sam was het woord van Jezus nijkomen, dat er zijn hier, doet er beschutten op wat voor wezen er sterren zou. Toen ging Pilatus weer in het paleis. Hij liet Jezus bij hem komen en zei tegen hem, binnen jou de koning van de Joden? Jezus antwoordde, zeggen jou dat uit jouzelfs, of hebben oren het mij jou oor mij gaan? Pilatus antwoordde, ben ik vaak een Jood? Jouw volk en de hegepryster hebben jou aan mij uitleveren. Wat hebben jou dien? Jezus antwoordde, mijn rijk is net van deze wereld. Als mijn rijk van deze wereld weer, zouden mijn feinden de vervluchtje, dat ik net aan de Joden uitleveren werd. Maar nou is mijn rijk hier net wij. Toen zei Pilatus tegen hem, jou binnen dus dochs koning. Jezus antwoordde, zat jou zeggen, ik ben koning. Daarvoor ben ik binnen en daarvoor in de wereld komen, dat ik voor de waarheid uitkomen zou. Elk die het mij de waarheid had, harket naar mij. Pilatus zei tegen hem, wat is waarheid? Doet er dat zijn hier, gangen er weer uit naar de Joden en zei tegen Herren, ik kan absoluut geen schuld bij hem vinden. Nou is het bij hem de gewoonte dat ik hem mijn peeske een vrijliet. Moet ik dan de koning van de Joden vrijlitten? Toen begonnen ze weer luid te roepen, die net, maar Barabbas. Barabbas wie een rover. Haadstik 19. Toen liet Pilatus Jezus gijzelje, en de soldaten frisselden een kronen van stiekels en zetten hem die op een holle. Ze hongen hem een purperkleurige mantel om, roenen op hem ta en zeiden, hulde, jou koning van de Joden, en joegen hem klappen in het gezicht. Pilatus kwam weer naar buiten en zei tegen Herren, sjoch, ik breng hem weer bij jemme naar buiten, want ik wil dat jemme weten zullen dat er nevens mij heel en dal neert in hem in te brengen is. Toen kwam Jezus naar buiten, met de kronen van stiekels op en de purperkleurige mantel om. Pilatus zei tegen Herren, sjoch, dit is nou de man. Ze goud de hegepryster en haar feinden hem zeggen, rapen ze luid, oan'e krús, oan'e krús. Pilatus zei tegen Herren, neem jimme hem en kruisig je hem zelfs, want ik kan geen schuld bij hem vinden. De Joden antwoordden hem, wie hebben een wet, en nevens die wet moet er sterren, want hij had hem zelfs voor zoon van God uitjoen. Doet Pilatus dat jedde, was er nog hel te banger. Hij ging weer in het paleis en zei tegen Jezus, waar ben jou wij? Maar Jezus joeg hem geen antwoord. Pilatus zei tegen hem, zes jou niet tegen mij? Weet jou net dat het in mijn macht leidt jou vrij te laten of jou te kruisigen? Jezus antwoordde, jou zonen geen macht door mij hebben, als het jou net van boppen aanjoen weer. Daarom, die het mij aan jou uitleveren had, die zijn schuld is groter. Van dat stuit aan die Pilatus war om hem vrij te laten. Maar de Joden rapen luid, als jou die man vrij laten, binnen jou geen vreun van de keizer. Elk die hem voor koning uitjouwt, zet het in een kant in de keizer. Doet Pilatus die woorden jedde, liet er Jezus naar buiten brengen en ging op een rechterstoel zitten, op het plak dat ze de stenen vlier nemen, op zijn Hebreeuwsk Gabata. Het wie de dijs voor peeske, het wie om midje henne, en hij zei tegen de Joden, dat is nou jimme koning. Toen rapen ze luid, voort mij hem, kruisig je hem. Pilatus zei tegen Herren, moet ik jimme koning dan kruisigen? De hegeprysters antwoorden, we hebben oors geen koning als de keizer. Toen leveren er hem dan aan Herren uit om hem te kruisigen. Ze namen Jezus oor.
Zelfs droeg er zijn kruis dat de stjert uit naar het plak dat holle kruin neemt wordt. Dat is in het Hebreeuws Golgotha. Daar sloegen ze hem aan het kruis en 2 oren met hem, aan beide kanten in, en Jezus in de midden. Pilatus hier ook een opschrift maken en dat op het kruis zetten litten. Daar stie op Jezus de Nazareër, de koning van de Joden. Dat lezen vrij wat Joden, want het plak dat Jezus kruisige werd, wie duin bij de stjert. En het stiet er in het Hebreeuws, in het Latijn en in het Grieks op. Nu zijn de hegeprysters van de Joden en Pilatus, je moet er net op zetten litten de koning van de Joden, maar dat die man zijn had, ik ben de koning van de Joden. Pilatus antwoordde, wat ik schreeuwen heb, dat heb ik schreeuwen. Doet de soldaten Jezus aan het kruislijn hienen, verparten ze zijn kleding in fjouweren, voor elke soldaat een part, en dan nog het onderkleed. Dat onderkleed wie zonder naad, van boppen aan het onderen uit één stuk weeft. Doe zijn ze tjennen waar, let us dat net stikken scoren, maar let us erom lotje wat het hassel. Zo kwam het schriftwoord nij. Ze hebben mijn kleding onderen wat verparten, en om mijn kleding hebben ze lotte. Dat hebben de soldaten dus dien. Bij het kruis van Jezus staan zijn mem en zijn memmes zuster, Maria van Klopas en Maria van Magdala. Doet Jezus zijn mem zeg, en jonken haar de leerling die ter leef hier, zei het zijn mem, vrouw, dat is jouw zoon. Verder zei het de leerling, dat is dien mem. En van die tijd af nam de leerling haar bij hem in het huis. Daarna zei Jezus, hij wist dat alles al volbracht weer, dat het schriftwoord nijkomen zou, ik heb toast. Daar stie een vet vol met zure wien. Toen stutsen ze een spoens vol van die wien op een hyssopstalen en brachten hem die aan de moele. Toen Jezus de wien nomen hier, zei er, het is volbracht. Hij boegde de holle en joeg de geest. Omdat het de dag voor de Sabbat weer, en om voor te komen dat de lieken op Sabbat aan het kruis hingen bloeien schoenen, want die Sabbat wie een tige bijzondere een, vregen de Joden aan Pilatus dat harren de skonken brutsen en dat de lieken aannomen worden zonen. Toen kwamen de soldaten en brutsen de ene de skonken en ek de oren die mij hem kruisigen weer. Maar doet ze aan Jezus daar wienen en zeggen dat er al stoon weer, brutsen ze hem de skonken net. Maar een van de soldaten stutste hem met een speer in de zijde en voort in ene kwam er bloed en wet eruit. Die het schoon had stiert er voorin dat het weer is en zijn verklaring ken men op aan. Hij weet dat er de weerheid zijt, dat jemme ek leeuwen meie. Zo waard het schriftwoord nijkomen. Daar zal hem geen bonke stukken brutsen worden. Een oorschriftwoord zijt ek nog, ze zullen nij hem opstaan, dat ze in stutsen hebben. Daarna vregen Jozef van Arimathea, een leerling van Jezus, maar te moek uit benauwdens van de Joden, aan Pilatus of er het lichaam van Jezus van het kruis afhalen mocht. En Pilatus stie dat ta. Nicodemus, die al eens op een nacht bij Jezus was hier, kwam ek met een mengsel van zo'n 30 kilo mirre en aloe. Toen namen ze het lichaam van Jezus en bewollen het met zwiert rokige kroerden in linnen winsels, zodat de Joden dat wend binnen bij het begraven. Op het plak dat er kruisige wie een tuin, en in die tuin een nij graaf, dat nog nooit inlijn wie. Daar lijnen ze Jezus toe in, omdat het de dag van de Joodse Sabbat weer en het graaf duin bij. Haadstik 20. De eerste dag van de week kwam Maria van Magdala, moans hier doet het nog tjuster weer naar het graaf ta, en zegt dat de steen voor het graaf wijhelle weer. Toen roen ze het voort en kwam bij Simon Petrus en bij de oorleerling die Jezus leef hier. En zeidjen hadden, ze hebben de Heer uit het graaf wijhelle
en wie weten net wat ze hem daarin hebben. Toen gingen Petrus en de andere leerling daarop uit, naar het graf toe. Together roenen ze der hut heen. De andere leerling roen vooruit, hudder als Petrus, en kwam eerst bij het graf. Hij boegde hem ferhoar en zag de winsels lezen, en doch gingen er net in. Toen kwam ook Simon Petrus achter hem aan, en hij ging al in het graf. Hij zag de winsels lezen, en de zwitdoek die om zijn holle west hier, net tussen de winsels, maar eerne apart opteert. Toen ging ook de oorleerling, die het eerst bij het graf komen weer, daarin, en hij zag en leeuwde, want ze hadden het schriftwoord nog net begrepen, dat er uit de deur verriezen moest. Toen gingen de leerlingen weer naar huis toe. Maria bleef buiten, duin bij het graf, staan te schreeuwen. En wiel ze schreeuwde, boegde ze haar ferhoar naar het graf toe, en zag twee engels zitten in witte kleren, één bij het hollenijn en één bij het voetenijn, op het plak dat het lichaam van Jezus lijn hier. Die zeiden tegen haar: Vrouw, waarom schreeuwen jou? Ze zei tegen haar: omdat ze mijn Heer der wijhel ha, en ik weet net waar ze hem hingebracht hebben. Doet ze dat zijn hier, draaide ze haar om en zag Jezus staan. Maar ze wist net dat het Jezus was. Jezus zei tegen haar: Vrouw, waarom schreeuwen jou? Wat ziek je jou? Zij meende dat het de tuinman was, en zei tegen hem: Heer, als jou hem voortbracht hebben, sis mij dan wat jou hem daarin hebben, dan zal ik hem daar wijhelje. Jezus zei tegen haar: Maria. Zij draaide haar om en zei in het Hebreeuws tegen hem: Rabboni. Dat was het master. Jezus zei tegen haar: Houd mij net beet, want ik ben nog net opveen naar mijn Heit, maar gaan naar mijn broeren en zes tegen haar dat ik opvaar naar mijn Heit en jemmeheid, naar mijn God en jemme God. Maria van Magdala ging heen om de leerlingen het boodschap te brengen. Ik heb de Heer schoen, en dat er haar dat zijn hier. Doet het nou joen worden weer, de eerste dags van de week, en de leerlingen de dwarren op het slot hienen, omdat ze bang waren van de Joden, kwam Jezus. Hij stier in ihnen in het vermidden en zei tegen haar: Vrede jemme. En doet er dat zijn hier, liet er haar de handen en de zijde zien. De leerlingen wienen wakkere bleed, doet ze de Heer zeggen. Toen zei Jezus nog eens tegen haar: Vrede jemme, lik als mijn Heit mij uitstuurd had, stuur ik jemme ek uit. Doet er dat zijn hier, blaasde er op haar en zei tegen haar: Ontvang de Heilige Geest. Waard jemme de zonden verjouwen, die binnen ze verjoen. Waard jemme ze houden litten, die houden ze ek. Een van de 12, Tomas, die het tweeling hield, wie net bij haar doet Jezus kwam. Toen zeiden de oorleerlingen tegen hem: Wie hebben de Heer schoen? Maar hij zei tegen haar: Als ik in zijn handen de plakken van de spiekers net zag, en mijn vinger net in het plak van de spieker stek, en mijn hand net in zijn ziedel is, zal ik nooit leven. Een week later waren zijn leerlingen weer in een huis, en Thomas weer bij haar. Jezus kwam, wils de dwarren op het slot wenen. Hij stier in ihnen in het vermidden en zei: Vrede jemme. Verder zei hij tegen Thomas: Kom hier met die vinger. Hier binnen mijn handen. Kom hier met die hand en lis me die in de zijde en wees net langer onleeuwig, maar leeuw. Thomas antwoordde hem: Mijn Heer en mijn God. Jezus zei tegen hem: Omdat du mij schoen hast, leeuwst du? Gelukkig binnen die net schoen hebben en doch leeuwen. Jezus had in het bijwijzen van zijn leerlingen nog volle meer tekens die net in dit boek beschreven binnen. Maar deze binnen beschreven dat je me leeuwen maaie dat Jezus de Christus is, de Zoon van God, en dat je me terug te leeuwen, leven hebben maaie in zijn naam. Haadstik 21. Na die tijd is Jezus nog eens aan de leerlingen ferskynt bij de mar van Tiberias,
en dat gong sa en ta. Daar wienen bien war Simon Petrus, Tomas die tweeling hiet, Nathanael uit Cana in Galiléa, de zonen van Zebedeus en nog 2 van zijn leerlingen. Simon Petrus zei ten Herren, ik gaan te fisken. Ze zeiden ten hem, dan gaan we mij die. Ze gingen erop uit en stapten in het boot, maar die nachts vonden ze niet. Doet het al mondheid worden weer, stier Jezus op een wal. En toch wisten de leerlingen net dat het Jezus weer. Jezus zei ten Herren, vrienden, jullie hebben denk wel wat fisk? Ze antwoordden hem, nee. Hij zei ten Herren, smiet het net uit aan de rechterkant van de boot, dan zullen jullie wat vangen. Toen smieten ze het uit en konden het net meer inhalen, zo'n fisk zit erin. Toen zei de leerling die Jezus leef hier ten Petrus, het is de Heer. Doet Simon Petrus jaren dat het de Heer wie, die er de boppenkleen aan, want hij wie in de onderkleen en sprong in de mar. De andere leerlingen kwamen met het bootje, want ze waren net 4 van het land af, net meer dan zo'n 400 meter, en tagen het net met de fisk. Doet ze nou aan wal gingen wienen, zagen ze een houtskoolvuur op het groen, met fisk en ballen erop. Jezus zei ten Herren, hel je van de fisk die je me niet vangen hebben. Toen ging Simon Petrus aan boord en sleepte het net op een wal, vol met grauwe visken, 153. Ik al wienen er zo volle in, het net squadde net. Jezus zei ten Herren, kom hier om te eten. Net een van de leerlingen dwast hem te vragen, waar binnen jou? Want ze wisten wel dat het de Heer weer. Jezus kwam op Herren ta en nam de ballen en joeg die Herren en al liek zat de fisk. Dat wie al de 3e keer dat Jezus aan de leerlingen verschynde, na zijn verrezenis uit de dood. Doet ze eten hienen, zei Jezus ten Simon Petrus, Simon, zoon van Johannes, hast du mij lief, meer als deze hier? Hij zei ten hem, ja Heer, jou witte dat ik van jou houd. Hij zei ten hem, wijd je mijn lampjes. Hij zei voor de 2e keer ten hem, Simon, zoon van Johannes, hast du mij lief? Hij zei, ja Heer, jou witte dat ik van jou houd. Hij zei ten hem, hoed je mijn schipjes. Voor de 3e keer zei hij ten hem, Simon, zoon van Johannes, houdst du van mij? Petrus werd verdrietelijk, omdat er voor de 3e keer ten hem zei, houdst du van mij? En hij zei ten hem, Heer, jou witte alles, jou witte dat ik van jou houd. Jezus zei ten hem, wijd je mijn schipjes. Wis weer, ik zes die, dus du jong weest, die is du diezelfs de mulriem om, en du gangst derst heen de woest. Als du oud worden bist, zulst de handen uitstekken, en een oor zul die de mulriem omdwaan, en die brengen derst net heen de wolst. Dat zei er om te betjutten, maar wat voor die er God verheerlijk je zoe. En doet er dat zijn hier, zei het in hem, volg je mij. Petrus keerde hem om en zag de leerling die Jezus leef hier achter haar aanrennen, dezelfde die hem bij het meal achteroer boegde naar Jezus sta om te zeggen, Heer, waar is het die jou verredt? Doet Petrus hem zag, zei het in Jezus, Heer, hoe komt het met hem? Jezus zei ten hem, als ik wil dat hij bloeien zal, aan te kom, wat geeft die dat aan? Volg je door mij maar. Zat waan de gang onder de broeren het zeggen om dat die leerling net sterren zou. Maar Jezus hier net zijn, hij zal net sterren, maar als ik wil dat hij bloeien zal, aan te kom, wat geeft die dat aan? Dat is de leerling die van die dingen getuigt en die ze opgeschreven had. En wie weten dat zijn getuigenis betrouwbaar is. Er zijn nog heel wat andere dingen die Jezus dien had. Als die alle jaar één voor één opgeschreven worden zouden, ben ik bang dat de hele wereld te liets wezen zou voor de boeken die dan alle jaren schreeuwen worden moesten.